Hi jongens, leuk dat jullie er zijn. Hoi. Ik ben hier gekomen omdat Fred mij een berichtje heeft gestuurd om te bemiddelen, aangezien er een aantal problemen waren. Ik wil het even kort houden. Ik dacht zelf aan ongeveer 20 minuutjes. Om even te kijken naar wat we als oplossing kunnen vinden. En ik wil graag dat jullie naar een oplossing gaan zoeken, aangezien het probleem ook bij jullie ligt. Dus verder wil ik graag dat het niet onderbroken wordt. Ja, en ik ben ook neutraal, dus ik wil niet dat jullie verwachten dat ik jouw kant kies of dat jij dat jouw kant kies, want ik sta hier echt als derde partij. Ja, oké, nou Fred, we beginnen met jou. Waarom zit je hier? Ja, nou, ik heb een probleem met haar. Want zij komt onverwachts met de voorlichtingavonden, waarbij zij allerlei troep en dingen achterlaat, waar wij volgens weer op moeten ruimen. En dat heeft weer als gevolg dat mijn medewerkers zich ziek gaan melden, dus we hebben heel veel ziekteverzuim. Dat is echt het grootste probleem. Dus ik ben het er helemaal niet mee eens dat wanneer zij onverwachte voorlichtingavonden houden, dat hun allerlei troep achterlaten voor ons. Zo van hier, we ruimen dat wel op. Dat ze dat ook best zelf kunnen doen, dat is kleine moeite. Het kind kan de was niet. Oké, en wat is jouw deel van het verhaal? Ja, ik ben er helemaal niet mee eens. Ik ben van mening dat het jouw baan is dat te doen, dat uit te voeren, op te ruimen, schoon te maken, koffie op te zetten. En ja, we hebben soms ook heel spontaan voorlichting, nou maar dat geven we altijd aan, zodat jullie kunnen op voorbereiden. En heb je misschien niet zoveel tijd om dit voor te bereiden, maar ik denk dat het wel lukken. Ik ben het daar niet mee eens. Oké, maar mag ik het even samenvatten zodat voor mij duidelijk is wat het probleem is, omdat ik er niet bij ben geweest. Het probleem is dat jullie eigenlijk, jullie houden voorlichtingen en die zijn soms onverwachts. En er wordt er nogal veel troep achtergelaten, vinden jullie? Heel veel. Vindt jouw personeel. Dus er wordt heel veel troep achtergelaten en dat vinden ze dus niet leuk. Ze voelen zich niet goed behandeld door haar team, zeg maar. En daardoor denken ze van, nou we komen niet op werk, we gaan ziek melden dat het met hun wat doet. Ja. Oké, dus we begrijpen dat ook goed. Ja, en ik ben van mening dat het jullie baan is dat te doen. Oké, dus Ik denk er niet mee eens. Het is ook onze baan, het is ook ons werk om schoon te maken, maar het is toch een kleine moeite voor jullie om als jullie een kopje koffie drinken, dat jullie dat gewoon even in de prullenbak gooien. Wat doen jullie dan? Als wij alles opruimen, wat doen jullie dan nog? We hebben ook ander werk te doen als schoonmaakwerk. Nee, je bent ingehuurd om schoon te maken. Ja, dat doen wij ook. Maar ja, als jullie met onverwachte avonden komen en maar dat geven we toch altijd aan, dat jullie kunnen op inspelen en op reageren. jullie geven nooit aan, want het is onverwachts, zoals al wat gezegd, het is onverwachts. Dus wij weten niet wanneer jullie voorlichtingsavond hebben en dan kunnen wij dus ook niet schoonmaken. Maar het is gewoon een kleine moeite om even een bakje koffie gewoon even terug te leggen of in de prullenbak te doen. Klaar. Maar het is voor jullie ook niet zo veel werk dat even te doen. jongens, Ja, als er niet veel werk is, waarom doe je dat dan niet even? Het is toch fatsoenlijk? Het is wel onfatsoen. Fred, ik denk dat dit een eindeloze discussie wordt. Zullen we anders proberen met een oplossing te komen? Of zien we daarom ook kiezen? Prima. Nou, ik zou graag willen beginnen met wat is jouw voorstel? Wat zou jij het liefst willen? Ja, als jullie willen dat er gewoon goed schoongemaakt wordt, natuurlijk willen we helpen met schoonmaken, maar licht ons dan ook even in van wanneer die avonden zijn en dat het niet onverwachts is. Dan kunnen wij ons daarop voorbereiden en dan zijn we wel bereid om gewoon schoon te gaan maken. Maar missen jullie er niet een hele bende van gaan maken. Oké, dus jouw probleem is echt vooral dat communicatie helemaal goed is, omdat volgens jou dus niet op tijd wordt aangegeven wanneer er een bijeenkomst is en dat er heel veel troep achter wordt gelaten. Ja. Oké, en vind jij dat ook, daar ben je het dus niet mee eens? Ja, eigenlijk niet, maar hij zegt dat als we dat op tijd aangeven met politie, dat kan niet altijd, want soms is het dat het spontaan gebeurt. En dan kan ik er niet aan maken, dan kan ik dat misschien 3 uurtjes vooraf aangeven. Oké, maar maak er dan niet de hele bende van. Oké, dus je bent het er wel mee eens dat als het echt spontaan is en 3 uur van tevoren laat weten dat je dat het gewoon oké is. Ja. Oké, dan is dat in ieder geval echt opgelost. Wat gaan we nu doen om dit, want we willen hier natuurlijk in de toekomst niet weer zitten met z'n drieën, dus wat gaan we nu doen om dit te voorkomen? Dan laten we gewoon als op papier zetten en als afspraken maken en klaar en toe goed maken. Dat was jouw voorstel, wat is jouw voorstel? Ja, ben ik met eens, kunnen we doen. Oké, dus wat gaan we precies doen? Zeggen jullie het maar.
Ja, nou, Je zegt we gaan wat op papier zetten, maar wat wil je op papier zetten? ja, gewoon dat hun ons gewoon van tevoren even inlichten. Wanneer hun een voorlichtingsavond hebben. En dat wij vervolgens dan gewoon gaan opruimen daar. Ja, en ik wil op papier zetten dat er ook altijd dan dat de koffie klaar staat en zoiets, waar vaak is gebeurd dat wij dan nog iets moeten doen, want de werk niet goed gedaan was. Dus. Oké. Nou, dan lijken mij duidelijke afspraken. Is hiermee het probleem opgelost? Ja. mij wel. Ja? Nou, kunnen we een vrede sluiten. En nou, dat vond ik fijn om je hierbij. Dat is goed zo. Nee, feedback. Nou Kam, ik vond het heel goed, moet ik zeggen. Ik vond jouw inleiding heel goed. Je hebt de tijd aangegeven, je hebt gezegd dat samen een oplossing zou worden gevonden en niet dat jij dat gaat bepalen. Je hebt aangegeven dat elkaar niet wordt onderbroken, dat was heel duidelijk. Daardoor heb je zeg maar geen grote discussie gehad in het gesprek, dus niet dat ze door elkaar praten, dat hebben ze zich ook goed aangehouden. Dan heb je ook gezegd dat je niet op één kant staat, dus dat je als derde partij neutraal bent. En nou, ik vond dat je aan het begin heel goed het probleem heeft samengevat en gevraagd heeft of je het goed heeft begrepen, zeg maar. En ja, afgevraagd wat hun oplossing is, dus niet zelf de oplossing bedacht, maar gevraagd wat hun voorstel is. Wat ik vond wat iets beter kan is de gevoelsreflectie, dat heb jij heel vaak aangegeven, maar dat heb ik toch nog een beetje gemist. Ja, ik ook. Je hebt wel samengevat wat ze zeggen gewoon, maar niet hoe ze zich daarbij voelen, zoiets van ik zie dat jij verdrietig bent of weet ik veel. En ook niet zo heel afgevraagd, ja wat doet dat met jouw medewerker? So, precies eigenlijk dat wat jij altijd als feedback heeft gegeven, heb jij niet gedaan. Maar op zich vond ik het heel goed. Oké. Ja, klopt hè, maar weet je, het komt misschien dat ze ook niet zoveel emotie toonden. Ja, ze waren niet heel boos, daar heb ik er niet echt bij nagedacht denk ik. Maar nee, het was zo ja. Dat is heel belangrijk dat je het wel doet. Ja, ik kan me aansluiten, ik ben er eigenlijk met eens wat hij net gezegd heeft. Iets was er nog wat ik nog weer toevoegen. Vergeten. Gevoelsreflectie? Nee. Daarmee iets. Het probleem was ja eigenlijk meer dat jij vond dat ik moet auto's spullen wegruimen. Ja. En niet dat van tevoren zeggen dat we hebben nu eigenlijk een oplossing bedacht voor wat eigenlijk niet per se in eerste instantie het probleem was. Okay. Maar hij gaat erom hoe zij bemiddeld. Ja, klopt. Oké. Jij nog feedback? Nee. Oké.